Oké. Het zijn wel een aantal slides, maar ik ga het proberen kort te houden en snel doorheen gaan. Dus ons project is eigenlijk deels begonnen omdat we zagen dat er in heel veel van de klimaatakkoord goals en climate agreements niet echt aangehouden worden. En dat het heel moeilijk is voor landen om die echt daadwerkelijk te halen. En we kwamen eigenlijk een beetje op de conclusie dat dat door een aantal grotere problemen komt. En dat vooral eigenlijk de huidige energieinfrastructuur heel erg is verouderd. Heel veel van de kabels en elektriciteitslijnen, bijvoorbeeld onder onze eigen campus, zijn gelegd allemaal in de periode tussen Wereldoorlog 2 en 1970. Ze zijn allemaal over de 50 jaar oud. Daarnaast zijn alle nieuwe technologieën die we willen bijzetten, dus de standaard zonnepanelen of windmolens of batterijen, die zijn allemaal veel eisend op dat netwerk. Dus we kwamen eigenlijk tot de conclusie dat er een heel nieuw ontwerp van het energiesysteem moet komen. En dat is niet alleen de infrastructuur, maar de software, de management, de business models die daarbij horen, dat die allemaal eigenlijk een soort van herontworpen moeten worden. En daar zijn wij als team dus mee bezig. We zijn een team van 13 studenten, heel multidisciplinair. We hebben, ik denk, 9 verschillende studierichtingen binnen die 13 personen. We zijn, zoals ik noemde, eigenlijk uit de Honors Academy begonnen. We zijn nu eigenlijk een mix van honors en niet-honors. En we werken dus binnen die innovation space van de universiteit. En waarom wij, dat is redelijk algemeen voor studententeams, wij goed zijn om aan deze soort projecten te werken, dat we inderdaad een heel multidisciplinaire environment kunnen creëren, dat binnen die quadruple helix, een model eigenlijk tussen zit de maatschappij, de overheid, de industrie en de universiteiten, dat je heel veel verschillende links en connections daar tussen kan leggen. Natuurlijk, we hopen of denken dat we op nieuwe en creatieve ideeën kunnen komen. En vooral eigenlijk dat je als student in dit soort project, je hebt inderdaad een inspanningsplicht. Dat je, het wordt wel een beetje gecheckt dat je genoeg werk gaat doen, maar je bent niet zozeer resultaatgebonden. En als tegenover bedrijven bijvoorbeeld, als een bedrijf dit soort project ziet voorbij komen en het heeft niet direct de return on investment voor hun R&D-team dat ze nodig hebben, dan beginnen ze er niet aan. Want voor deze hele nieuwe ideeën zouden wel heel snel een beetje ignored kunnen worden, omdat ze dat niet hebben. Maar er zit nog steeds wel veel potentie in. Wat wij mee bezig zijn is een simulatieplatform waarin je eigenlijk data combineert van allemaal verschillende bronnen, zoals de gebouwen zelf, het weer, energieverbruik en de infrastructuur. En eigenlijk, wij maken 2 verschillende modellen. Eén van alle verschillende energietechnologieën, dus dat zijn je zonnepanelen, je windmolens, batterijen, elektrische auto, oplaadpunten. We maken een soort datamodellen van die en hoe die zich zouden gedragen in een netwerk. Daarnaast maken we een heel model van echt het energieinfrastructuur dat onder de campus ligt. En die combineren we in een soort interactive map, waarop mensen de gevolgen en de impact van die technologieën kunnen zien, zou je ze op de campus willen plaatsen. Wij zijn nu bezig voor de TU zelf, maar we zijn een beetje gericht op andere locaties ook in de toekomst. Voor de TU zou je op dit gebouw allemaal zonnepanelen zetten. Wat zou dat voor invloed hebben op infrastructuur, op het energieverbruik, op de CO2-uitstoot? Dat je daar heel overzichtelijk eigenlijk in 1 oogopslag allemaal informatie kan uithalen en hopelijk betere beslissingen kan gaan maken in het ontwerp van je energiesysteem. Dit is een beetje ons eerste dashboard example.
waar we aan bezig waren. En dat is de fase waar we nu mee zitten. Dus allemaal demonstraties van het concept en tegelijkertijd dat datamodel echt opbouwen. Ruben, kun je zo afronden? Ja, ik heb nog 2 slides. Oké. We zijn al bezig met 2 projecten samen met Avant voor specifieke technische onderdelen van ons project. En dat loopt eigenlijk al heel goed. En daarnaast moesten er studenten zijn die interesse hebben. Wat we merken is, tussen Avant en de TU zijn heel andere expertise, heel andere opleidingen die we gewoon op de TU niet hebben. En ook op het vlak van, op de technische kant, toegepaste kennis om dingen te gaan bouwen en te maken. Dat er heel goede aanvulling zou kunnen zijn van Avant-studenten binnen ons team. Dus de vragen zal ik laten op de breakout rooms, waar er heel dringend zijn. En dan zal ik het doorgeven aan de volgende. Oké, dankjewel. Yes. Oké, er zijn geen vragen voor Team Z, of gaan we gewoon verder? Er is wel een vraag van Reggie, welke expertises jullie nog zoeken, Ruben? Ja, ik zat toevallig even door de lijst van Avant opleidings te kijken, een paar dagen geleden. Ja, ik zei van de technische toepassing, dus die vakken waar we al mee samenwerken, was wel informatica en electro iets. Ik weet het, ja. Mechatronica misschien? Ja. Sorry. Dus dat was al heel nuttig voor ons. En daarnaast, dingen zoals marketing, finance, accounting, dat bestaat gewoon niet in Eindhoven. Dan heb je studenten van technische bedrijfskunde die het zelf gaan uitzoeken en proberen. En dat is een beetje learning by doing. Dat lukt natuurlijk wel. Maar er is inderdaad op dat vlak ook veel expertise